Welcome Boodschappen mensen. It is the month van Augustus. The frequency of this month is number 3. De 2 eerste week boodschappen is good, omdat het is een vuurenergie. Maar de 2 laatste week zal veel beter voor jullie. 2 eerste week is de energie van de vuurelement. 2 laatste week is die energie van de aarde element. Oké, wees voorzichtig. Eerste week is de blauwe week, genezen, een week van genezen, eind genezen. Tweede week is consistency, rood energy. Derde week is a quest. En de vierde week is discovery. Nou, de tweede week en oh my god. So de eerste week en de derde week is good. It is over a quest. De derde week gaat jullie vooral op een quest om te zorgen en opzoeken de eigenaar voor een huis. Omdat mensen recognize dat een steenbok is de eigenaar van een huis. Is een situatie waar jullie boodschappen mensen recognize dat een huis either in het buitenland of zo, een Nederlandse naam is op de huis en je gaat op zoek naar deze persoon, omdat je recognize dat een huis was in de naam van deze persoon. Een discovery, dus je gaat dingen onderzoeken, je gaat ontdekken. De 2 laatste week is zoals je ontdekt dingen, oké? And it's road, oké, dus wees voorzichtig. Nou, het is een situatie waar een groot diefstal bij een ram en een kreef is gecreëerd. Deze ram en deze kreef vragen op documentatie en informatie en afgelegd en bedrieger over een steenbokvrouw. Oké, dus heel veel van jullie hebben mee te maken met een stier, een steenbokvrouw, heleboel geld dat was gestolen of genomen wat een steenbok moet uitkrijgen. Mensen recognize hoe een tweeling hebben heel veel geld, een weeskal heeft heel veel geld kunnen krijgen. Mensen recognize waarom een steenbokperson is ziek, is dat een weeskal in een ander land creëert de sickness voor een steenbokpersoon. Dus, dames en heren, door de diefstal van heel veel geld is een opzoek, een corporation ging in het buitenland om te opzoeken een bepaalde groepen mensen, omdat in Nederland een grote diefstal was gecreëerd, waar geld dat moet naar de rekening van een steenbok moeten gaan. Mensen in het buitenland, een weeskal person, zit met documentatie en informatie van een Nederlandse en zit geld te verdienen. En die gaat zeggen, iemand dat spreekt Nederlands had deze persoon geholpen. En die gaat nou recognize dat een ram en een kreef is degene dat heeft deze buitenlanden weeskal geholpen om een steenbokpersoon op te lichten. Heel veel geld in Nederlands. Dus bescherming komt en een watermanvrouw. Deze watermanvrouw kan een onderzoeker gaat recognize de grote oneerlijkheid dat was gecreëerd en hoe een weeskal buitenlander persoon dat woont in het buitenland is nooit in Nederlands is geweest, verbruik in Nederlandse document iemand een Nederlandse informatie en krijgt heel veel geld. Boodschappen mensen, jullie boodschappen mensen gaat stevig in de schoenen staan dat geld is teruggegaan naar steenbok, omdat je recognize hoeveel geld een weeskal hebben opgelicht van een steenbok. Nou, de logens en deceptiveness van een ram is nou, een ram is kapot en mensen nou hebben inzicht hoe deze ram gebruikt een stier en een leeuw. Is zoiets als deze rampersoon verkocht een steenbok, documentatie en informatie of ik ken mensen, documentatie en informatie in Nederlands en gaf het aan buitenlandse mensen in Nederland terug te komen. Deze ram is zoiets als mensen gaan recognize dat ram mensen zit in some sort of a criminal network waar ze is aan mensen telefoon
mensen computer en een ramman en een jong en zijn vrouw, dat is een buitenlander, een ramman en zijn buitenlanders vrouw, dat is een steermaker of steenbok, wordt gepakt omdat die recognize dat deze mensen door telefoon is as if deze mensen hebben netwerk met andere mensen informatie, telefoonnummer. En gebruikt some sort of a fraud waar mensen telefoondata en informatie kunnen geaccessed door buitenlandse mensen. En die hebben nou gepakt, een ram en ze jong buitenlandse vrouw, dat is een stiermaker of steenbok voor een fraud. Dus boodschappen mensen, jullie komen achter hoeveel geld deze mensen hebben opgelicht Nederlandse. Is zoiets als, it is a buitenlanders, whoever deze buitenlander person is tussen de leeftijd van 19 en 45, is getrouwd of in some sort of a relatie. Is basically getrouwd met een ramman. En die recognize dat de man gebruikt de jonge vrouw, cliënt, informatie en verdient daarvan, dames en heren. Oh Lord. En hoe dus is basically op tafel gekomen, is zoiets als een brick dat was gestuurd aan de Nederlandse is in het buitenland terechtgekomen. En mensen beginnen om te zien, hoe kan de brick dat is gestuurd aan de Nederlandse is terechtgekomen in mensen telefoon in de buitenlanden. En dan mensen gaan recognize dat deze mensen was betaald heel veel geld om mensen telefoon informatie te access in Nederlands en verkocht het aan buitenlanders, oké? Dus dit gebeurt in de eerste week. De tweede week is dat mensen komen achter hoe een weegschaal met zoveel geld is teruggekomen en mensen recognize dat een ram in het buitenland helpt een weegschaal en gaf een steenbok vrouw informatie en data dat een weegschaal kunnen heel veel geld profiteren van een steenbok vrouw en ze wordt gepakt ook. Dan een maagman wordt je grootste vijand. Mensen recognize some sort of oneerlijk spelletje dat was creëerd waar een maagman is teruggekomen. Mensen recognize de oneerlijkheid van de maagman en een ramman en hoe een maagman en een ramman profiteren van andere mensen informatie door service te vragen van mensen die komen op je telefoon omdat die vragen service voor jou en ze kunnen connecten met je telefoon. En dit is wat ik wil weten. Waarom ga je een smartphone maken zodat er is access, dat mensen kan access on de mensen data en informatie. Dus die gaat nou recognize dat een RAM was goed bezig om aan mensen telefoon te zijn en hoe die hebben opgelicht als steenbok person heel veel geld. Dus die nou recognize dat is hier een layer hoe deze mensen kunnen en een weegschaal, hoe deze mensen kunnen oplichten. Zoveel mensen is dat deze mensen waren aan mensen, telefoon, computer, network, services en dat soort of dingen. En mensen, je wil het niet weten. Maar, en het is een waarschuwing. Als je gaat in dienst bij een bedrijf, zij willen je bereiken, laat ze zijn eigen telefoon aan jou geven, oké? 2. Je telefoon, dames en heren. Als jij vertrouwt een person, een situatie, niet, blok de telefoonnummer. Zeg voor bijvoorbeeld, je gaat service van iemand afnemen, oké? Dus we praten over verschillende service. Wat is je massage of de sportschool of wat. Maar is somehow je vertrouwt. Dames en heren, als je gaat naar een winkel en je kan niet pinnen, weglopen.
Oké? Omdat deze winkel, deze ondernemer, niet oplikt de Belastingdienst, maar het oplikt jou ook. Weet je waarom? De minder geld dat bedrijf gaat niet doorgeven aan de Belastingdienst, is wat komt uit your pocket wanneer jij gaat inkomstenbelasting gaan betalen. Dus ik adviseer jullie, als jij moet alleen cash afrekenen in een winkel, niet doen. Omdat onze economie wordt belast door mensen dat wil gewoon profit gaan maken. En wij eindigen op met de rekening op het eind van de dag, oké? En het is een situatie waar je gaat nou recognize, omdat hier een huis mensen gaan recognize, want jullie boodschappen mensen gaan recognize, hoe een tweeling kunnen data en informatie van een huis of een bankrekening kunnen helpen onder de naam van een standbook person, dat andere mensen ook zit te helpen in huge corporation of fraud to create. Want now, a bank financial institution now recognize that jullie, boodschappen mensen recognize how een tweeling bankrekening was geopend is door een maakman. Omdat de maakman had documentatie en informatie van een ZZP'er ondernemer. En deze maakman, dat is hoe hij komt in aanraking met ZZP'er. Create service, dus deze man heeft ze kunnen FaceTime kunnen doen. En dat is een ander ding, want waarom moet je FaceTime op mijn computer, weet je? Waarom? Ik vertrouw je niet, weet je? En het is een situatie, zegt dat ik wil gewoon over de telefoon, whatever. De discussie, als is niet de bedrijftelefoon of de bedrijfcomputer. Wees voorzichtig. Omdat deze maakman een stembok documentatie en informatie kunnen krijgen vanwege dat hij heeft service gevraagd van een stembok person. Deze is een ZZP'er. En dat is wat deze maakman doet. Create some sort of a service of connection and done. En het is goed dat de vrouw recognize, hey, ik ben zoiets als, jij bent fout, weet je. En dames en heren, ik ga tegen jou zeggen, luister naar je intuition, oké? Als jij iemand ontmoet of service moet luisteren naar je informatie. Want als deze vrouw niet naar informatie geluisterd is, recognize dat haar telefoon en die man wil altijd wat FaceTime video. Nou, waarom? En de raarste dingen met de situatie is dat de man wil FaceTime, maar zijn gezicht is daar niet op. Dan weet je dat mensen is niet goed bezig, oké? Dus als iemand wil FaceTime, wil je doen, maar je kan, hun gezicht is daar niet op. En ik heb niks om te verbergen, dus ik ga daar op met mijn gezicht. Want als jij wil FaceTime, jij wil FaceTime. Maar en het is goed dat die vrouw, hou het in de gaten, want ze hadden gevoelens dat die man was niet goed bezig, oké? En ze is zoiets als, deze person is niet goed bezig, ik moet erop. En het is goed dat deze person, en dat is hoe deze ZZP-informatie was verspreid door deze criminal maakman. Omdat deze maakman creëert contract met ZZP'ers. Dus die kan onze computer, die kan en die download, omdat op dezelfde tijd dat jij gaat een uitnodiging krijgen om een FaceTime video te doen. Die download al soort dingen. Die hebben access naar je computer. En dit is wat ik zeg. Gebruik de browser van je computer. Het is niet de company of de bedrijf. Computer, telefoon of computer. Gebruik de browser. Wanneer je bent klaar met dat gesprek, de browser is ook delete. Dames en heren, ik waarschuw je over dit, omdat heel veel ZZP'ers weet niet hoe zijn informatie en issues en informatie wordt verspreid. Is door deze FaceTime
meetings en dat soort situatie. Download de software niet op je computer, omdat dat is hoe via de software deze Virgo criminal man kunnen access mensen data en informatie. Dus dames en heren, learn van de mishap van anderen, oké? Want heel veel van jullie gaat leren om je informatie te beschermen. En all of a sudden, dames en heren, LinkedIn. Ik denk dat de European Union moet kijken aan wie is on LinkedIn en de opzetten van LinkedIn. En iets klopt niet met LinkedIn. Ik vertel jullie over de brief wat deze man vraagt over. Stuur je CV en FaceTime en niks aan. Luister nou, iets klopt niet met dat LinkedIn. En ik vind dat de European Union moet echt gaan controleren dat LinkedIn. En, you know, misschien lacht het bij mij of zo. Maar waarom moet ik jou connecten met LinkedIn en access to mijn LinkedIn als ik ken je niet? Weet je? En het is hetzelfde dingen met Facebook. En daarom, weet je, mensen maak een attent naar social media. Waar is je informatie? Wanneer je connect met iemand, wie is degene en wie is de vrienden en wie is de kennis? Omdat heel veel mensen komen in aanraking met criminal activity en mensen die dat dingen dat is niet van door de bochten. Maar je weet niet wie je bent connected met de social media. Oké, het is moeilijk voor jou om te bereiken mijn social media. Omdat als wij zijn niet kennis, ik ken je niet van lang, ik weet je achtergrond niet, ik laat je niet in. En als mensen vragen mij, ik denk, ja, waarom vraag je mij? Als ik wil je laten in, ik stuur je een uitnodiging in. Dus dames en heren, deze hele situatie bij heel veel buitenlanders, dat hebben geld genomen van corporation institution, het heeft mee te maken met een maakman. Een maakman en een ram. Een maakman, een ram en een crave. Access data en informatie van ZZP'er en dat soort van dingen. En verspreid het en gebruik de mensen data en informatie. Gebruik de access, omdat als je network en service met mensen is zoiets als ze willen some sort of a network met jou. Maar wat voor network? Omdat deze man was niet goed bezig. Oké, deze man is a whitewood criminal en creëert heel veel problemen. So hier jullie boodschap mensen is nou in problemen met de bank. A bank now recognize that jullie boodschap mensen have some sort of a bankrekening of bankrekening creëer voor een tweeling. Waar een tweeling zit geld om te krijgen van iemand huis en iemand informatie en identity. Maar deze tweeling is niet de eigenaar van een huis. En mensen nou recognize dat deze criminal man is hier achter. En het is een verdrietige situatie dat is gebeurd. En hoe dat en informatie van anderen kunnen misbruik maken door andere mensen. Dus een standboek nou laat mensen zien en laat mensen recognize, je informatie is niet veilig. En nou ik ga even kijken en recognize hoe een crave kunnen data en informatie hebben van een standbook person en zoveel geld geprofiteerd along with de buitenlanden weeskaal is omdat some sort of a network with a telephone was creëerd en een mensen computer. Want er is een situatie die gaat nou achterkomen dat een weeskaal. Een standboek was bij een weeskaal. De moeder, jullie weeskaal, jullie boodschapmensen, is de moeder van een weeskaal in de buitenlanden. En die was bevestigd daar. On the network. En deze weeskaal geeft mensen access to deze person en zijn partner computer. Dus, dit is wat ik zeg, dames en heren. Je gaat naar mensen op vakantie of je gaat op vakantie. Ga niet aan de mensen network. Stop met het verbruiken van gratis wifi. Die gebruik je data en informatie. Omdat die krijgt inzicht en recognize hoe een crave had zoveel data
is dat de kreef had iemand meer mensen informatie in de cloud heb afgebruikt, omdat die kreef en de RAM was op mensen computer en zit te shadow. Ik leg me uit aan jullie wat is shadow. Shadow is iemand dat is niet uitgenodigd en jij geeft hem geen toestemming, maar de persoon zit aan je computer zonder dat je het weet. Hoe komt ze daar aan? Ze sturen je berichtjes, zullen bij FaceTime doen, some soort van zakelijke. En dat hetzelfde dingen wat je download is in je computer en die have access. Dat is waarom Team Viewer geef jij een veiligheidsnummer. Oké? En het is goed niet te hebben één veiligheidsnummer, omdat als iemand anders is aan je computer gekomen wanneer je download TeamViewer of na het gesprek iemand blijven hangen op je computer, delete het. En daarom je moet vragen met TeamViewer en dat soort van ding. Vraag iedere keer. Gebruik je browser. Als je kent de persoon niet, gebruik je browser. Dames en heren, als je weet, door deze lijn en situatie wat is gebeurd, je zal echt van je slaaf af. Dus een balance, een Scorpion man probeert een problematische situatie in balance te brengen, omdat nou een Scorpion man recognize dat een ram en een kreef sprak de waarheid niet. Een Scorpion man recognize dat een ram en een kreef vanuit het buitenland sprak het waarheid niet. Deze Scorpion man recognize dat hij zelf is opgelicht door een ram vanuit het buitenland. Omdat hij heeft een ram heel veel geld betaald en nou mensen recognize wat is gebeurd. Dus hier zie je dat een waterman mensen nou recognize wat ze had gedaan. Wat met mensen dat jullie boodschappen had gevraagd, documentatie en informatie te access out of a corporation institution, nou recognize dat je gebruikt haar om dat en informatie te krijgen. Mensen gaan nou recognize dat een Stenbok-vrouw is ziek geworden. En mensen gaan nou dat en informatie krijgen en recognize dat een weeskal en een kreef was achter de sickness van een Stenbok person. Dus het is een situatie waar een Stenbok person gewoon ziek geworden opeens, uit de niks. En mensen recognize dat een weeskal en een kreef. Communicatie, mensen uitgelaten, communicatie tussen een weeskal en een kreef. Een weeskal en een kreef deed iets slecht en creëer de sickness voor een Stenbok person en mensen gaan nou recognize. Dus dames en heren, welke house is good voor jullie? Het is je eigen huis boodschappen, je eigen huis, omdat jullie boodschappen gaan nou recognize Jezus. Hoe die hebben opgelegd. Je moeder of je ouders of je familielid, dat is een Stenbok, een groot diefstal van heel veel geld dat die hebben gestolen van een Stenbok person. Die zei dat heel veel buitenlandse mensen, een weeskal buitenlandse mensen, een kreef buitenlandse mensen, een leeuw en een stier buitenlandse mensen, een maakman en die gaat nou recognize dat een groep van buitenlandse mensen, whoever die is terug in Nederlands komen, sommige zijn niet in Nederlands en sommige van zijn in het buitenland, nooit in Nederlands gekomen, maar toch met Nederlandse documentatie. En mensen beginnen om te recognize, een licht is gecreëerd waar deze mensen profiteren van Nederland zonder ooit in Nederlands gewerkt, ooit iets te doen bij de Nederlandse maatschappij en hoe ze hebben heel veel opgelicht. Dus het oude moment voor een ram. Mensen nou zien hoe een stier en zijn partner heeft veel geld genomen. Jullie boodschappen mensen is blij dat deze mensen zijn allemaal opgepakt. Mensen nou krijgen inzicht en weeskal en een stier komt terug om te vragen voor zijn excuses. Mensen recognize de dief
de grote diefstal of een maag, buitenlandersman en how hij opgelikt en hebben heel veel geld van een Stenbock person opgenomen. Jullie boodschappen mensen recognize in a bank financial institution that a house is need for a tweeling heeft gelegen en bedrikker. Mensen recognize dat de sickness is zoals mensen zitten, is zoals AIDS en mensen zitten kijken en recognize de ziekte dat een Stenbock vrouw had gekregen is gemanipuleerd door iets anders, want de dokters kunnen niet zien hoe deze vrouw zo uit de niks is gewoon ziek geworden. Verdriet voor een watermanvrouw, omdat de watermanvrouw recognize dat jullie boodschappen gebruikt ze om iets te doen dat was niet door de bocht. Mensen nou recognize de logen en deceptiveness van een kreefman en een kreefvrouw en zijn man. Mensen recognize nou dat een ramman en zijn vrouw, dat is een kreef, was niet goed bezig en de kreef afgelegen en bedrieger. Mensen nou recognize dat een groep buitenlandse man had heel veel geld aan de valse benordelijkheid gekregen en verdiend. Zonder in Nederlands te worden en creëer some sort of an illusion om geld te verdienen. Mensen komen daarachter, oké? Dus dames en heren, ik wens je een fijne timeline in deze maand. En ik zeg namaste, tot de volgende keer.